We zijn in de Westereen en ja, wij zijn onderwijs naar Anja van der Meulen. Zij had een vervelende maand hoor, maar een protte ziekenhuisopnames. Ja, en haar zus die vond daarom wel dat zij in haar gezin wel een lietse opsteker kon gebruiken. Daarom hebben wij weer een heel mooi pakket van bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westereen meenam. En ja, we hopen natuurlijk dat ze thuis is en dat we haar verrassen kennen. Even zien, nou daar zit je een hele grote bus. Dus we zullen even zien dat er iemand thuis is. Ik zie iemand in de huis. Dus dat is een goed teken. Dan zullen we even oorbellen hier. Even zien. Ja. Dat weet je toch echt? Ja. Er is iemand. Ah, goeie. Ja, goeie. Maar ik vreeg je maar waar ik het genoegen heb, hè? Nee, Van der Meulen moet er wel erin. Van der Meulen. Is jouw vrouw ook thuis? Nee, die ligt in het ziekenhuis. Daar zijn wij al bang voor. Ja. We gaan Ze krijgen we hinderrekken. Jood Ja. Ja. Oeh, dat is wel meer in de bak. Ja, wij hebben een mailtje gekregen van iemand die ging hem opjong voor een heel mooi olieballenpakket. Dus ik kan in ieder geval deze on jou overhandigen. Ja, super. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. En ja, het is eigenlijk voor je vrouw, maar ja, die kan hem natuurlijk zelf nog niet aannemen. Dus ik hoop dat je het even trouw aan willen. Ja. Heb je enig idee van waar dat dit wezen kan? Ik zoek net weten. Misschien van een familie. Iets dergelijks. Van haar zus, Ja, Hermina. ben ik wel bang voor. Ja, of bang voor, maar kiet in de gaten. Super. Ja. Toch even om deze manentiert een liedje hard onder de riem te steken. Nou, wie ben er tegen gebleven, maar ik moet aan met het ziekenhuis staan. Ik moest de hond nemen, man. Maar dan, ik zal het aan en trui aan. Foto van mij in de kerst hebben zien. Super. Ja. Nou, helemaal goed. En ik hoop dat het gauw weer beter gaat, mijn vrouw. Kun je misschien iets vertellen wat er onderhand is? Je bent er volledig in onderzoek, maar je weet er van niks nog. Dus het is al in de afwacht zien. Dus, vreemde dieren hebben. Hè? Ja, heel vervelend Ja. inderdaad. Nou, ik hoop dat het toch een beetje wat een fleurig ietsje brengen kan in deze tijd. Het is altijd een opsteker.